Om dus drinken. Om zo buffen, dus bij Louis dat is opras. Op buffen guzen en een opras. Ja. Ja, dat is een beurt. Zo koos. Koosor. En dat is toch wel zeggen, koosor zo omgas. Maar bon, arem la kom, zo koos. Bon, om me mo havel, dus plevin. Om me mo havel, dus briek. Dun. Die dan en dan. Enfin, moest zo klakken. Zo rekken klakken, dat was ik. Ja. Zit je boven via mijn met een weer die wetten? Enfin, hoezo de la? Non, non, pose pas, non, grec. Non, mais même que des blocs quoi. Que tu as bon gueule dessus? Ja, doe je? Bon. Ja. Ben je kerkhof, alors. Om zo ben dus sais-tu, bon, à min man, à Géris. Dat is mijn filosofal. Mais, denk je bij Sakatay, heel juist, hè? Dat is mijn, een beklasse dussen, hè? Er is mijn neven kiezelet. Gaat François, er is ook kiezelet, er is ook zo'n bereselet. Lang de zussen Petrois, bij Chapelle Judream. Ali zijn beleerd, maar wisten van gueule het was, quoi. Er is een Trisadeno, er niet interesse, dus pissoa Trisadeno, quoi. En dan ga je mode geld het kozen, quoi. Dan maar van de zussen dragen, quoi. Een trimin, quoi, hein. Ja. Trimin, quoi, dat is zo'n beetje altijd filosofaal. Ja. Maar bouw niet meer zetten, dan ben je zakket, quoi. Ja. God, dat wil een pinesco, mais nous, on quitte, ça mort. Mais François, ouais, qui zèle, quoi. Ja, maar gewoon de zussen, puis zo tressade, de WK Driam bij de chapelle. Ja, sais-tu. Sais-tu, hein. Alice wil not but to krijpen, but to do I go beyond. C'est gewoon dan gaan ze gaan dus messen. Dus dan messen. Ja. Dus die messen en dan. Messen? Ja. En dan. Ja. En dat is zo meer gaan trouwens. Je wil geld, dat is een bon keldje. Mais Georges, bedoel ik specialist in body. En dan we willen dat moest bij de chapelle. En dan kan ik gewoon bij Nicky Carré hier naar je. En we doen dan nog een lego aux Antilles. Dan moet blauw, dan dus die nieuwe op een andere bed, quoi. We doen dan, quoi. Ja. Dan zien die vier van Mossola, die mee. Bon, sais-tu, bij ons op ik dus kerklof. Ja. Om zo minder even noor, quoi. We diggen meer noor, ja. Ja, we diggen meer noor dan. Maar trouwens, dus diggen meer. Dat was dus noor, quoi. En daarom zo minder, wie ze bij zijn Mogol, zo op après, de stagoloon, quoi. C'est tout est au bas, quoi. Mais non, je les réalise, quoi. Sais-tu, sais-tu? Om zo'n duvel, dat is weer rekenen. Toen doe je het drassen. Pesiano, oui. Sutel. En duvelen. Bantrang. En duvelen. We toen avariken, we lakken duvelen. Agom dan, zo hoari, gret gat was akkoos. De zevel en 3 beugel. A toen dan bezat gandra. Puis je dois avoir les après le père, je vois mon bébé. Et ben, quand très dash, un an, très d'homme quoi, très pépère d'homme quoi. Ja.
een drap red rouge, quoi. Geen red rouge, een petite klauw wie je get de zoet ook. Là, au Vertrouse. Ja, dat is wel weer klassie, op Nee. het rouge. Hmm. Ja, ja. Sais-tu, je ne sais plus, dans ma vente. Mais. Sais-tu. Om zo'n roosje, dat is de ziel aan Gulen. Ja, de groene moest. Ja. Om zo we zeggen een koosdal, als je dus bij Gulen om ze aan revolutie dispar. Ja. Dus leerde in die zon, dus als die je een bespreiden, heb je ze bij gonta. Ja. Dat is zo, of we zeggen, uitje dat. Die gal zo, en wat heb tu? Dus krijgen die retten. En gomke dat, en maar schade na vu. Ja, schade na vu. Ja, wees boda vrouw. Ja, en je trekt dat deno, en een bed tennen de na, dus door je een beetje koza zegt het. Ja. Oh ja, dat is zo, Hosselheim moest een beetje gullen. Dus half dus die wel mis. Ik weer zie die dan zo die schijnen. Ja. Maar daar is erover. Hangt al. En reneert op het. En mijn zaken hebben begeerd. Hij wil doen zo'n keer. En na doen dan, op lange, we zijn lekker, dus bij wel daar gaan stribbel. En dan is bij wel dat je werkt. Ja, en stribbelde dus op hoger. Ja, zet ik de skadreel, die boeien. La chapelle qui chaîne. Ja, maar voor drouwen roken worden, dat had. Chapelle à Sicourt. Guerzieke. Guerzieke. Ja. Ja, maar dat is precies simpel. Ja. Sais-tu. Om zo we zeggen, hoe zo we zeggen, dus il y a un peu de scolaire, quoi. Il trépot puniti à YouTube dek, quoi. Ja. Dan Guerzi die, ik heb dus zo. Ah ja, dat er zijn op bol zet. Sais-tu. Bol zet. Ja. A Guerzi, quoi. Ja, wat in de bezoekje, die visite dat. Daar zie je dat is mooi te zien. Mag je kinderen lachen? Dat is wel eens gezien, boei, maar het op jij moest zien. Maar bon, sais-tu, hè? Dat dus doet we ook goed. Weet je. Allemaal zo pressen, dus broodje aan pakken, hè? Die wil juist, hè? Dus dan moet ik het doen direct in mijn tronk. Quand tu laps glaziek, quand tu nero lubone, man. Ja. A golaps. Ja. A blij ze schreven door nou, ik ben deze kan de pera perun. Ja. A bers dan i bers dan zo dieden we dat mee. Trouwens speciaal. Nee, ik koos dat maar het met mijn trouw a sacrament ou vignereuse. Ja. Oh là là. Ah ja. A manigo mouchou a bordet. Sais-tu? Manigou. Ja.
Oui, hein,